plotseling in de finale van het LVK wou gekomen. Wat denkt ze, dan word ik laatgek geworden. Dan is het hier in het Luipertje zo gek nog niet. Ik heb het al door. Jongens, we hebben weer een afvallen, wat denk u? De Luikmoed! De Luikmoed! Als de vaste loven kunt weer korter bij. Begint die binnen te kriebelen in de spree. Dan horen we alle bonte spullen uit de kaas. En diep voor op de oude auto's nog wat paas. En vindt de dollar door, dan zing je weer ons nog. Wat zit er nu? Knasgek, je weer zit nu. Knasgek, we hebben allemaal de gektigheid gehad. Wat zit er nu? Knasgek, je weer zit nu. Knasgek, we zijn er met z'n allen door de zaak. Zo, alles klaar? Jota, los maar erop. Jo, erop maar dat ding. Ja, dan maar ja. Hop, hoor je. Ja, prima. Esterbonten op, toch trekt weer door de stroom. Zit weer vertreid en spelen op een grote terug. Dan brengen we leven in de ganse broeverie. Zo gek voor ons de vaste loven dan voorbij. We gaan zo drie dan door en zing je dan in koor. Wat zit er nu? Knasgek, de weer zit nu. Knasgek. Is dat een beetje rechts zo hoor? Wacht dan nog even keer. Ja. Zo, ja, dan kunnen ze zien hoe het is. Ja, dat had waarschijnlijk door. Wat? Ja, dat is LVK 2004. Haal weer een tentje, wat was? Hey, moet alleen nog het bord van het Luipertje hier ophangen, hè? Ja, dat wordt er nog. Ja, maar dat hangen van helemaal wat van. Knasgek, de weer zit nu. Knasgek, we laten allemaal met drummen en trompetten. Wat zit er nu? Knasgek, de weer zit nu. Knasgek, we gaan de blonde hut in zwakke te zijn. Kijk, me staat er in en twee. Hier moet het niet liggen. Ja. Oh, rustig. Nu precies voor het Luipertje. Ja, de water. Is dat waterpas? Leg dat in het schop in. Waterpas. Ja, dat is sammelig. Hingen zal het hier moeten zien. Wacht, kom mee. Losleggen. Schuppen, keel, schuppen, dat is het goed. Meer. Schra meer, jong, durch door een zwier, een fatsoenlijk mens. Had alleen maar door, siehst du, joh. Wat doe maar je laser in hangen, dat kent zo wel, wa? Met je laser om, joh, en een moeder. Dat is toch ook niks van mij, shoppie? Jong, dat moet tegen kutte dames zien, jong. Het moet allemaal water. Dan moet het echt diep zijn. Ja, nee. Knasgek, de weer zit nu. Knasgek, we hebben allemaal de gektigheid gehad. Wat zit er nu? Knasgek, de weer zit nu. Knasgek, we zijn er met z'n allen door de zaak. Wat zit er nu? Knasgek, de weer zit nu. Knasgek, we laten allemaal met drummen en trompetten. Dus dat is de jank dat van je mensen aan. Ja. En dan kunt oezen tot dames zien. Op dames Ja, maar wat junkt die nu daarin die in die tent moesten? Ja, dat weet ik. Wat is dat? Waar ging op de dames wc? Ja. En die komt erin, dan in de gang, die komt kopstrop. Wat kopstrop? Kopstrop. Wie kopstrop dan? Kopstrop. Jong, leg nog meer thuis met de kopstrop. De blonde is zwakke te zijn. Wat zit er nu? Knasgek, de weer zit nu. Knasgek, we hebben allemaal de gektigheid gehad. Maar je zegt, er komt er een kopstrop. Kunt de tent Komt zo kopstrop? hier, de kopstrops. Wat kopstrop? Kopstrop? Nee, dat is het. Hij kunt de kopstrop. Ja, nee, dat heeft toch verkeerd gekeken. Hier gaat het naar de zaal in. En gaat de schuins? Nee, de weg. Hogs. Kopstrop? Haaks. Kopstrop. Kopstrop is haaks. Dat is hogs. Dat is Aha. kopstrop. Ja. Aha. Dat is dit, hè? En die tent die staat zo kopstrop. Dat is allemaal hogs. Dat is precies... Maar die is, die komt kopstrop. Die komt stop. Nee, die komt stop. Ah, dat komt kopstrop. Ja. Knasgek, de weer zit nu. Knasgek, we zijn er met z'n allen door de zaal. Wat zit er nu? Knasgek, de weer zit nu. Knasgek, we laten allemaal met drummen en trompetten. Wat zit er nu? Knasgek, de weer zit nu. Knasgek, we gaan de blonde hut in
terug. Dat is een kracht maken. 3, 2, 1, actie! Actie! Welkom op de finale van het Limburgs Vastelavond Liedjesconcours! Hey!